Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Dames en heren kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, een van harte goedendag. Welkom wederom bij deze aflevering van ons programma Voor U op Pad. We zijn nog steeds in Suriname en u weet dat in Suriname recentelijk de verkiezingen zijn geweest. Op weg naar de verkiezingen hebben we een heleboel mensen gesproken die hun meningen, ideeën, hun gedachten, hun analyses en dergelijke hebben losgelaten op Suriname. Op de politiek in Suriname, de mensen in Suriname, maar ook op leiders, politieke leiders in Suriname. Mensen uit het buitenland, mensen in Suriname, iedereen. We hebben niemand gepasseerd. We hebben iedereen de gelegenheid gegeven om dat te doen. Soms vond u dat het hout sneed en soms vond u dat het nergens op sloeg. Toch zijn wij verplicht om u iedere mening voor te schotelen die wij te horen krijgen. Het is vandaag de vierde dag in Suriname. De verkiezingen zijn geweest en Suriname is een beetje in jugu-jugu. Wij hebben gemeend om een jonge intellectueel te benaderen, om hem te vragen om ons zijn idee, om zijn licht te doen schijnen over de verkiezingen in Suriname, de afgelopen verkiezingen. En daar heb ik het over onze eigen mijnheer Darm Mungra. Hij schrijft graag, hij levert commentaar, opbouwende kritiek, maar hij is ook voorzitter van een politieke partij met een reusachtige naam, de Nieuwe Leeuw. En als ik het mis heb, gaat hij me corrigeren. Meneer Mungra, een van harte goedenavond. Ja, goedenavond ook, heer Bernard, en ook naar alle luisteraars, kijkers toe natuurlijk. Ik heb verteld, een jonge intellectueel die geen blad voor de mond neemt, maar die opbouwende kritiek levert. Soms kan het pijn doen, hè? Maar het doel van het kritiek is dat mensen er wat van opsteken. Meneer Mungra, we hebben de verkiezingen gehad in Suriname. Wat is uw mening over de verkiezingen? Nou, als u me vraagt mijn mening over de uitslag van de verkiezingen, dan heb ik inderdaad daar een duidelijke mening over. Wij als partij, wij zijn de verkiezingen ingegaan. En wie is wij? Dat is dus de Nieuwe Leeuw. De Nieuwe Leeuw. De Nieuwe Leeuw, wij als politieke partij. Wij zijn de verkiezingen ingegaan met een missie. En de missie die wij hadden is natuurlijk nadat we bijna 80 jaar zelfbestuur hebben gekend in dit land, blijkt dat alle opeenvolgende regeringen die zijn gekomen, weer weg zijn gegaan, dat ondanks dat er daarbij voor ettelijke, bijna meer dan $100 miljard aan inkomsten uit de natuurlijke rijkdommen van ons land zijn geëxploiteerd, dat we eigenlijk, als we kijken naar de ontwikkelingen, dan lijkt het, heb je soms het idee alsof we eerder achteruit dan vooruit zijn gegaan. En dat is natuurlijk heel ernstig. Waarom zeg ik dat? Omdat de armoede op dit moment het grootste is dan ooit. De werkgelegenheid is een probleem. Jongeren die zitten te springen om naar het buitenland te gaan, omdat ze hun heil niet hier zien zitten. Specialisten, de gekwalificeerd kader, probeert ook het land weg te komen naar betere orden. Ja, waar ze een beter bestaan kunnen hebben. De gezondheidszorg is op zijn gat, het onderwijs op zijn gat. De totale
business environment is ook niks wat het moet zijn. Kortom, en zo kan ik doorgaan, een heleboel dingen zijn fout. En wij zeggen, wij als partij, we willen daar iets aan doen. We hebben een analyse gemaakt en volgens die analyse blijkt dat een van onze grootste problemen, die eigenlijk de stagnatie in onze ontwikkeling heeft teweeggebracht, is met name het ontbreken aan eenheid, harmonie en begrip voor elkaar. We zijn een verdeeld volk geweest. Bewust is door de kolonisator toen verdelen en heers gepredikt. Maar de partijen die daar zijn gekomen en op de weg naar emancipatie moest zorgen dat alle belanghebbende groepen hun plaats kunnen vinden, die hebben dat misschien goed gedaan, toch wel redelijk goed, maar wat ze behoorlijk fout hebben gedaan, is dat ze niet hebben gewerkt aan die integratie. Als uit alle analyses zie je dat ook wanneer we kijken op het vlak van de planning van beleid, dan zien we dat we alles verkaveld hadden. Het is de ontwikkelingspotenties en de ontwikkelingssectoren die waren vaak afhankelijk van welke partij aan de macht was. Bijvoorbeeld als de NPS aan macht was, dan zie je dat de landbouw, de veeteelt, de visserij, noem maar op, niet aan bod kwam. Omgekeerd zie je ook in andere richting allerlei zaken. En op die manier hebben wij nooit die eenheid. De oude politiek is op één vlak gromelijk gefaald. En dat is namelijk om een nationaal ideaal voor te houden aan het electoraat. En ze te leren dat alleen maar door eenheid, harmonie, respect en liefde voor elkaar we in staat zijn deze natie op te bouwen. Dat is de reden. Wij hebben dat is onze analyse, een hele technische analyse overigens ook. En wij zeggen wat wij moeten gaan doen. De politiek moet niet meer gebaseerd zijn op belangen dienen. Alle politieke partijen, het ging in hoofdzaak dienen van belangen van jouw achterban, vaak langs etnische of religieuze lijnen. We moeten het soort leiderschap dat we hebben, daar moeten we vanaf. Er moet een ander soort leiderschap. Leiders moeten niet meer herders zijn van een kudde, maar moeten mensen die visionarissen zijn, die een visie hebben op de ontwikkeling en hoe je dat brengt. En verder, ze moeten het besef hebben en hun streven moet zo gericht op het eenheid brengen onder alle groepen. En wanneer die ontwikkelingsplannen worden gemaakt, dat daarin is inbesloten welvaart en welzijn van ieder. Dat is precies wat fout. En wij hebben dat aangegrepen. Als politieke partij denk ik dat wij uniek, ik sla mijn borst daarvan op. Wij hebben een geweldig verkiezingsprogramma. Het is gebonden aan een ontwikkelingsplan, niet een verkiezingsplan met wensen. En waarbij we tot in details het ontwikkelingsplan hebben uitgewerkt samen met deskundigen, topdeskundigen. En 2, wij hebben gezegd de filosofie is de eenheid en de harmonie onder alle groepen. Want zonder dat kan je elke ontwikkeling vergeten. Verder merk je dus dat wat er veel mis is gegaan is de corruptie en de stigma van de politici. Mensen hebben het idee, je merkt het ook bij deze verkiezingen, wij dachten dat daar een verandering te kunnen brengen. Het is ons niet gelukt, kom daar vlak op terug, is om het geloof in de politiek en vooral politici terug te brengen. De stigma die een politicus heeft in dit land, het lijkt bijna, politicus bent, dan ben je een vies woord, dan ben je een schurk, een boef, corrupteling, een nepotist, een leugenaar. Ja. En althans grote delen van dit volk, het blijkt bij deze verkiezingsuitslag meer dan ik dacht in de buurt van 46%, heeft geen geloof meer. En de mensen hebben niet gestemd. Wij hadden gedacht, wij bieden dat ontwikkelingsplan. En op het stuk van dat politici boeven en bandieten zijn, hebben we gezegd, weet je wat, toen wij een organisatie is ontstaan, de GCP, dat staat voor gecertificeerde corruptievrije politiek, hebben ze ons benaderd ook. En wij hebben meteen als eerste gezegd, ja. Zij wil beogen om ook het geloof in politici te gaan versterken
door te zeggen van politici, laat je certificeren. Dan krijgt u een keurmerk. Precies als een KEMA-keurmerk, dan weet je wat voor sanitair en wat voor buizen je moet komen, omdat die in laboratorium is getest. Zo ook met politici. En we hebben gezegd, eerst we doen het. En ik ga u zeggen, het is een heel zwaar pakket van eisen. Je moest daarna, nadat je wordt gescreend, waar kom je met je geld, waar heb je het verdiend, hoe doe je dat? En sta je open voor regelmatige controle? Ben je eens dat je elke 6 maanden een burgerdialoog hebt, waarbij de burger je vrijelijk zaken mag voorleggen waar je op antwoord moet geven? En waarbij je ook je hele boekhouding overlegt. Waar heb ik verdiend? Waar heb ik het aan verdiend? Transparantie. Transparantie. En waarbij je verbindt dat wanneer je corruptie mag hebben gepleegd of fraude en je wordt veroordeeld door de rechter, de publieke rechter, dan betaal je een boete van $50.000 daarbovenop. Is heel ver. Ik heb zelf gezegd, al is het 50 triljoen, als ik weet dat ik niet ga stelen, wat houdt mij om dat te tekenen? Ja. En ik moet u zeggen, ik ben zeer trots op de mensen van mij. Ik heb zeker 18 mensen in 1 keer. Een aantal zeggen, we willen nog bedenken, als het een heel zware straf, verleiding met beproeving. Het is, u weet, wanneer ik je $1 miljard voor je hier zet op tafel en je zit in grote problemen, je moet medicijnen kopen, dan moet je echt stevig in je schoenen staan en zeggen, ik ga niet een paar doni of kwartie uit de stapel. Dus, maar we hebben dat gedaan. We zeggen, daarmee kunnen we naar de electoraat toe, die zeggen, wij stemmen niet omdat we geen geloof hebben in die verdomde politici. We hebben dat gedaan, maar helaas zijn wij, en dat is waar ik het meeste om treur, dat wij die zwevende kiezer vooral, die niet is gaan stemmen, niet tot inkeer hebben gebracht van, kijk, wij hebben tenminste het voortouw en geef ons die kans om ons te bewijzen. Waarschijnlijk, ik zie het meer als een stukje wanhoop. De mensen hebben, het is een stuk apathie. De mensen hebben het gewoon het geloof verloren. Dus zeggen, je komt maar verder doen. Waarschijnlijk, Tisha Monique Barhuis heb ik opvoeren, hoe je kijkt me. Dus in ieder geval, het geloof bij de mensen is weg. En dat is een belangrijk signaal die we moeten oppakken. De mensen die nu in de regering komen, moeten dat oppakken. Dat een groot deel van het volk geen geloof meer hebben. Dat op het vlak van moraal en ethiek in de politiek, op het vlak van eerlijkheid, oprechtheid en op het vlak van eenheid en harmonie werkelijk brengen in die samenleving, er veel moet worden gedaan. Willen we dit volk tevreden stellen. 40% van het volk ziet het niet meer zitten. En dat is een zeer erg feit. In feite, als je me vraagt hoe ervaar ik dit. Kijk, ik zelf als persoon, ik heb niks voor mezelf nodig. Ik heb mijn carrière gehad, ik heb topposities gehad. Mijn leven is al gezetteld, mijn kinderen zijn groot. Maar wij komen uit een politieke familie, waarbij we ons hele leven, ik zit vanaf mijn 9e jaar in de politiek, als u al wil geloven of niet. Ja, ik geloof het. En de missie is om, je wil inderdaad die missie doorzetten die mijn grootvader, die de geestesvader is van de VAP, die daar zit en die zo'n puinhoop ervan heeft gemaakt nu, waardoor het geloof helemaal is weggevallen. Die missie had ik willen levend houden, dat eigenlijk waarvan men is afgeweken. Ja. Begrijp je? Ja. En die missie had je willen doen. Dus, en je merkt dus dat het niet is gelukt. Ik voel mij Jeremia, de profeet Jeremia, treurende over de verwoesting van Jeruzalem. U kent dat nog. Ja. De mensen daar hebben het aan hun eigen te danken. Er is apathie. Men heeft zondes begaan. Men heeft geen consequenties getrokken. En wat kan je doen als degene die zijn best heeft gedaan om te proberen die boodschap te brengen van wat er zou moeten gebeuren, zodat wij allemaal gelukkig en op een goede wijze met elkaar zouden kunnen leven. Ik vind dat heel erg. Ja. Ik treur niet om mijzelf. Ik heb dit, maar ik treur dat de gemeenschap eigenlijk een kans heeft laten staan om in feite
die vernieuwing, die verandering te laten komen, moet kind. 7 van de vernieuwende partijen zijn gewoon aan de kant gelegd. En men heeft weer traditioneel gestemd. Ja. Kijk, meneer Mungra, het is, ik kan me voorstellen, verliezen is nooit fijn. Maar dit is niet het einde van de wereld natuurlijk. Nee, absoluut. Er komen meer verkiezingen straks. Nou, toch wil ik het een paar dingen met u bespreken hier vanavond. U heeft net ook al aangegeven, u komt uit een politieke familie. Door uw aderen stroomt inderdaad politiek bloed. Familie Mungra, uw grootvader, de grondlegger van de VHP. De afkorting is hetzelfde gebleven, de uitspraak ook. Alleen de betekenis is enigszins veranderd, heb ik begrepen. Ja. En door Santokhi, de huidige president van Suriname. Is hij nog president trouwens? Tot op dit moment wel. Totdat er een nieuwe regering, totdat hij zijn dingetje heeft afgedragen. Dan zal hij nog president zijn. Die vraag stel ik u niet voor niets. Ik stel u die vraag omdat Suriname toch wel een beetje in rep en roer is. Vanwege vermeende en vermoede malversaties en zaken die het daglicht niet kunnen verdragen. Zou het kunnen dat het zo erg wordt dat de president op een bepaald moment zegt: jongens, dit kan zo niet verder. Ik ga de verkiezingen ongeldig verklaren. In principe zou je dat kunnen, maar dan moet je natuurlijk kunnen onderbouwen. Je kan geen besluiten tenzij we in een dictatuur zijn. Dus ik denk dat de president het kan permitteren. Maar ik ga u zeggen, als u kijkt naar ons, het is moeilijk zijn zaken soms te bewijzen. Maar er zijn zoveel zaken die onverklaarbaar zijn. Zoveel zaken tot op dit moment nog zijn er zaken die onverklaarbaar zijn. Waarbij je het gevoel, de indruk dat er werkelijk zaken al dan niet bewust zijn gemanipuleerd. En daar ontkom je niet aan. Maar je zoekt naar de verklaring, je zoekt naar de bewijzen. En waar zijn ze? Wat ik wel weet is dat er is we hebben een systeem waarbij de resultaten in worden verwerkt. Alles gebeurt natuurlijk met de digitale technologie. Maar we weten, dit is een gesprek die ik met meerdere ICT-deskundigen. En die zeggen van kijk, de wijze waarbij je ziet, waarbij vele partijen, niet wij alleen, zeggen van wij hadden wel verwacht misschien gezien de dag van de verkiezing, de opkomst, etc. Maar zo erg hadden wij dat niet gedacht. Maar er zijn natuurlijk mogelijkheden dat, en ik heb toen in een gesprek met de OAS ook dat aangegeven, van kijk, de enige manier om te kunnen manipuleren is bij het digitaal verwerken van zaken. Zouden jullie niet moeten gaan kijken naar de beveiligingen die in dat software is ingebouwd. Je weet, je kan alles van tevoren programmeren. Er is mij zelfs door een van de deskundigen uitgelegd dat bijvoorbeeld zou kunnen, dat bijvoorbeeld wanneer er een stem komt van bijvoorbeeld de Nieuwe Leeuw, dat zodra dat software de naam Nieuwe Leeuw heeft gezien, dat hij het direct verder transporteert naar bijvoorbeeld VHP of wie dan ook. Dus die mogelijkheden zijn niet zo gecompliceerd. Het is mogelijk. Dus maar in feite, hoe zou je dit kunnen weten? Is natuurlijk door deskundigen te kijken naar dit software, kijken naar het systeem en checken naar welke veiligheden en welke andere zaken erin zijn ingebouwd. Ik denk dat dat wel zou moeten gebeuren, omdat ik echt erg moet twijfelen. Als een voorbeeld te geven, ik had net belt een van onze kandidaten, die zegt: meneer, ik ben gaan stemmen. Ik heb zeker op mezelf gestemd, weet ik 100. Mijn vader heeft ook zeker op me gestemd. Mijn broers en mijn zuster zeggen, maar er staat dat ik 0 stemmen heb. Er zijn 4 kandidaten die staan geregistreerd voor 0. Voor eentje kan ik voorstellen, want die heeft een beetje afgehaakt tussentijds.
maar voor die anderen niet. Maar zij onverklaarbaar. Vanmorgen belt een pandit mij. Hij zegt, meneer Mungaram, ik had zoveel geloof in u. En ik heb mij gemeten. En ze hebben me allemaal in de kerk beloofd. Ze gaan op u stemmen. 57 stemmen hebt u daar. Maar het blijkt dat we daar 0 hebben gekregen. Begrijp je? En zo kan je doorgaan. En dit zijn die onverklaarbare dingen. Ik kan het niet bewijzen. Wanneer je het zegt, we zijn bestolen, dan moet het maar. Op dit moment heb ik gewoon geen enkele verklaring. Nee. En ik denk zeker dat systeem moet worden bekeken. U weet, ik heb begrepen dat het figuren uit India zijn. We weten dat die mensen zeker masters zijn in die technologie. Digitaal kan er van alles, dus ik hoop dat het gebeurt. Maar aan de andere kant zijn er ook andere dingen. Natuurlijk moet je ook kijken wat zijn jouw zwakheden geweest. Waarin ben je zwak, waar ben je niet? Heb je genoeg geld gestopt? Moest je ook cadeautjes gaan verdelen en allerlei, en moest je grote fanfares, grote massameetings houden en moest je overal ook vlaggen gaan planten? Wij hebben die dingen bewust niet gedaan. Ook uit ervaring, uit het verleden. Omdat dan ga je op een andere wijze zaken benaderen. Ik denk dus dat zeker wij ook bepaalde zaken die wij hadden moeten doen, alsnog bij de volgende keer nog niet moeten vergeten. Maar u weet, een van de zaken is, er is een periode toen ik bij de BVD, ik was ondervoorzitter, we hadden alle geld van de wereld. Meneer Dilip Sardu was de partijleider. We hadden meer geïnvesteerd in de verkiezingen dan alle partijen bij elkaar opgeteld. Zo. Ik had toen 16.000 man op stembureau met de beste logistiek. Maar het blijkt dat niet alleen geld een basis is. Zo is dat. We hadden vlaggen van hier tot ginder. Als je in het binnenland gaat, vanaf de hele Suriname rivier, de hele Marowijne rivier, zag je alleen maar geel. Maar het heeft niet geholpen. Dus wij hebben daarom niet in die zaken geïnvesteerd, omdat ik het nut van zie. Wat wel moet, is dat je op de mensen moet overtuigen. Waarschijnlijk, wij hebben vooral gerekend op de zwevende kiezer. Maar waarschijnlijk de wanhoop is zo diep dat de mensen gewoon apathisch zijn geworden. Ja. Je weet, en je weet, er is langs, lees ik altijd nog, dat die opschrift van koningin Wilhelmina, een volk die zwicht voor tirannie zal meer dan leven en goed verliezen dan doof het licht. En die tirannie hebben wij gehad. Ja. Op een zekere wijze. En de mensen zijn eigenlijk jarenlang zijn ze gewoon zijn ze misleid, zijn ze op zekere wijze zijn ze tekort gehouden van een heleboel zaken, konden zich niet openlijk vrij uitspreken. Op allerlei wijze een vorm van tirannie. Je merkt het ook, het kan ook niet anders, overheidsapparaat waar 60%, die bijna 50% van de arbeidsbevolking, iedereen, elk huis bijna in dit land is bij de overheid, van waar je ook gemanipuleerd wordt. Ik heb bij de verkiezingsdagen, hebben we hierop een stamen gehad. En mensen, 14-tal mensen kwamen en die zeggen, broer, we konden niet stemmen. Waarom? Omdat volgens de gegevens daar staat dat wij al overleden zijn. En we hebben onze ID, we hebben alles, maar we kunnen niet stemmen. En, maar we zeggen van oké, geen probleem, maar laat me je naam opdoen, laat we de aangifte. En dan hoor je direct, ja maar mijn Rokalanti, ik wil die risico niet nemen. Dus het is een vorm van tirannie. Dat krijg je met het oude politiek stelsel. Daar moeten we een keertje proberen daaraan te werken. Dat die afhankelijkheid, die bewuste afhankelijk houden van mensen, moet worden doorbroken. Voor ons is het natuurlijk op dat stuk, vinden we jammer. Maar dit zie ik persoonlijk als een veldslag die we hebben verloren. Maar soms moet je een veldslag verliezen om de oorlog te winnen. Ja. En die oorlog is gewonnen wanneer we geen zwevende kiezers meer hebben. En wanneer mensen vrijelijk kunnen stemmen en weer, laten we zeggen, vrolijk met elkaar kunnen leven in harmonie. En dat we in dit land nog weer het beste land wordt in de wereld waarin we kunnen leven. Nou, geen nobel hoop, dat is haalbaar volgens u? Ja, absoluut. Okay. De mensen moeten, kijk, het is
wie maakt de machthebbers? Het is het electoraat, de kiezer. Ja. De kiezer, wij hadden gedacht dat die mindshift zou komen. Ja. En die mindshift is uitgebleven. Die mindshift vooral vanuit de zwevende meerderheid, dat is uitgebleven. Wat je op straat hoort, meneer Mongra, is dus dat men verbaast zich over het feit dat de VHP 17 zetels heeft gehaald. Ik ben er perplex van. Ik kan me niet... Laat me zeggen, als ik ga u zeggen hoor, mijn eigen indrukken, overal waar je gaat, lijkt het, met alle respect, alsof meneer Santokhi de meest verfoeide man was. Ja. Als je over, misschien een bepaalde groepen niet. Dus zoveel stemmen had ik niet gedacht. Nee. En het is voor mij onverklaarbaar, ook anderszins. Ik ga u zeggen, er is een peiling geweest van een betrouwbare bron, ik ga het niet noemen omdat ik dat doe. En dat is, die peiling is ongeveer 8-9 maanden geleden gebeurd. En degene die peiling heeft gedaan, is echt een gerenommeerde peiler. En hij zegt, laten we even praten. Hij zegt, ik zit met iets. Hij zegt, als ik kijk, en ik kijk naar de peilingsuitslagen, dan blijkt dat meneer Santokhi zo impopulair is, op over elke punt scoort hij niet meer dan 10%. Dat heeft hij nog erbij gezegd. Hij heeft wel gezegd, wanneer het gaat om op welke partijen je gaat stemmen, dan zie je dat met name de groep van de mensen die op hem lijken, wel voor een groot deel naar hem, op hem stemt. En daar gingen we delibereren, waar zal het aan liggen. Er is een verhaal erachter, waar we denken dat dat ook waar is, maar ik bedoel, in die peilingen, nergens haalde hij meer dan 10%. En nu zie je dat de man de meest populaire man is, zelf meer dan Gianni Simons. Ik dacht dat hij bijna tegen de 45.000 aan. Het is unbelievable. Ik weet niet, bijna wil ik in Bono en Jobis gaan geloven. Omdat ik weet niet hoe ik het anders zou moeten verklaren. Ja, goed, oké. Maar het staat er en hij heeft het goed gedaan. Als je het zo bekijkt. Toch heeft hij verloren van de NDP. Wat vele mensen misschien al verwacht hadden. U heeft net al een schot voor open goal gegeven door te zeggen dat niet iedereen die stemgerechtig is gaan stemmen. Wat jammer is. Maar wat volgens mij wel zo is dat de mensen die op meneer Santokhi lijken, die zijn wel massaal gaan stemmen. En die stemmen traditioneel etnisch. Die zijn voor de VHP gaan stemmen. En het is een nieuw kiesstelsel. Maar, meneer Mongra, de mensen die 5 jaar geleden 16 jaar oud waren, die zijn nu 21. En die zijn gaan stemmen. En ook traditioneel weer. En ook traditioneel weer. En dus, dat verklaart voor mij, met het feit dus dat een groot deel van de zwarte mensen in dit land niet zijn gaan stemmen, want als je op straat spreekt, dan zeggen ze doodleuk tegen jou, wat u net een aantal keren gezegd hebt, ja, men nog stem, want ja, na de semman, toch niks neemt aan mij, nog maar net doe niks Jimmy, if me no roko me no nyang, is, wie is stem if je no roko me no nyang, wie is no stem, maar stem, nou een burgerplicht. Is een burgerplicht, ja. Dus mensen als meneer Mongra en ik, meneer Santokhi en meneer Brunswijk en meneer wie dan ook en al die andere mensen die je niet kent, die hopen, die verwachten dat je gaat stemmen zodat je recht tot spreken hebt wanneer het gaat om het besturen van je land. Nu zijn de resultaten zodanig dat het een wonder moet heten, wil men een coalitie vormen naar tevredenheid van het electoraat. Dat is historisch ook op zich. Dat is nog nooit eerder zo lastig geweest. In de politiek is een game of power. Als je in de macht bent, kan je een heleboel dingen doen. Je kan jezelf en mensen om je heen kan je zegenen. Je kan allerlei leuke dingen gaan doen voor jezelf.
En het was logisch dat eigenlijk de mens die normaliter door bijna hebzucht is gedreven, die probeert altijd aan de winnende kant te zijn, hè? Dat merk je. Wat ik vrees als ik kijk naar de samenstelling van de regering die komt, het zijn 17 partijen die bij elkaar opgeteld aan de ene kant staan. 17 partijen, allemaal hebben een eigen achterban. Allemaal moeten worden tevreden gesteld. Hoe dat zal gebeuren en hoe ver dat in stand is te houden, dat iedereen werkelijk tevreden blijft, dat moet zich nog bewijzen. De ervaring leert dat al gauw genoeg tot problemen komt. Ja, dus ik moet nog zien hoe duurzaam dat kabinet dat er tot stand komt zal zijn. Als het inderdaad dat duurzaam blijkt, dan hebben we inderdaad een goed record gebroken. Maar het is de vraag of dat inderdaad het geval zou zijn. Ja. De burger op straat, op vragen van mij, die zeggen ja, we zien graag een samenwerking tussen de NDP en de NPS. Men wil dat graag. Men wilde absoluut niet dat de ABOP en de VHP in de regering kwamen. Dat wilde men niet. De mensen die ik op straat heb geïnterviewd, ik zuig het niet uit mijn duim. Maar toch zien wij, en dat heeft voor tumultueuze zaken gezorgd op dit moment. Want we zien dat de NPS toch een intentieverklaring is gaan tekenen waarbij de ABOP mee is gevraagd, mee is genomen. Wat vindt u van die zaak? Want dat heeft bijvoorbeeld ertoe geleid dat de heer Venetiaan, erevoorzitter van de NPS, een uur geleden, of iets langer dan een uur geleden, zijn lidmaatschap heeft opgezegd. Dus dat is niet niks. Nee, dat is niks. Zeker als het van iemand als Ronald Venetiaan, die ik als een heel integer mens ken. Het is ook verwachtbaar. Ik had het toen al de intentieverklaring, men is gaan tekenen. Dacht ik al van, wanneer komt dat? Dat Venetiaan zeker van zichzelf zou laten horen, was duidelijk. Maar er is een andere, het gaat erom, ik denk dat de keuze waarvoor men staat is, wat is de conclusie die je trekt? Wat heeft het volk besloten met deze uitspraak? De VHP is bijna op gelijke tred met de NDP. Maar als je alle partijen bij elkaar optelt, dan zie je dus dat de VHP toch buiten de boot zou vallen. Ik denk dat eigenlijk je zou kunnen, zeker wanneer je ervan uitgaat dat de VHP meer een bepaalde etnisch gezicht heeft, dat je zou redeneren van oké, laten we voor die harmonie, et cetera, zijn goede dingen allemaal. Maar aan de andere kant denk ik dat we moeten ook kijken, waarom is die VHP die zoveel zegt te hebben gedaan, toch weggestemd? Omdat er zijn beloftes gedaan, harde beloftes die op geen enkele wijze zijn nagekomen. De armoede is groter dan ooit, de economie is nog steeds op zijn gat. En er zijn een heleboel onvervulde beloften. Er is dus een afwijzing. En moet je inderdaad als volk inderdaad gaan werken met een partij die in feite al is voor een groot deel is afgewezen. Of zeg je van oké, we gaan terug naar die NDP, het is die NDP Souder Bouterse. En moet je ervan uitgaan dat er nog steeds dezelfde NDP met alle die waarbij je direct denkt aan revoluties en militarisme, etc. Of is het een andere NDP? En heeft de NDP wel of niet geleerd
uit zaken, uit fouten, grove fouten die ze hebben gemaakt. U weet, de totale oorzaak van het ineenstorten van de economie is vooral de periode 2011-2016, waar toen 1,8 miljard gewoon uit de staatskas is verdwenen, is verdampt. De vraag is dus, in hoeverre heeft men daarvan geleerd? Nou, de tijd zal wijzen, maar je hebt geen keus. Ik denk dat de VAP of NDP gewoon een kwestie is van lood om oud ijzer. Ik denk, begrijp je? Dus dat ze inderdaad nu moeten gaan bezinnen van wat ze van dit land hebben gemaakt. Dat is op zijn plaats. Begrijp je? En laten we hopen dat de NDP werkelijk heeft geleerd uit haar fouten. Dat ze niet meer, want je hoorde van ja, hoefdraad terughalen, onder wiens beleid toen die 1,8 miljard is gedaan. Kijk, ik denk dat ze op dat stuk toch wel moeten laten zien dat ze wel hebben geleerd. Begrijp je? Ja. Als onder hoefdraad toen 1,8 miljard is verdampt, kom niet terug, want dan ga je daarmee direct je geloofwaardigheid natuurlijk kwijtraken. Ja. Dus zoals de situatie zit, denk ik, is een keuze uit twee kwaden. Ja. Maar de VHP, en ik ga eens zeggen, er is iets anders waarvan ik natuurlijk voorzichtig wil zijn, omdat het open en bloed. Maar ik denk dat de VHP echt een potentieel gevaar ook vormde. En dat merk je, dat er zijn bepaalde sectoren die ze inderdaad niet de controle over hebben. Ik wil niet te diep gaan praten waarover. En dat is eigenlijk iets wat mij benauwde. De invloed van het buitenlands en het binnenlands groot kapitaal. Ja. Vooral het kapitaal, het duister kapitaal, dat is duidelijk te merken. Alles, we gaan geen namen noemen. En ik denk dus dat ze verstrikt waren in die griep en dat die griep alleen maar groter zou worden. Dus misschien is het goed dat er even weer een andere wind komt te waaien. Ja. En de historie leert wel hoor, dat kapitaal weer zijn weg zit te vinden en weer zijn structuren opbouwt. Maar laten we voorlopig eventjes een beetje krijgen dat we van een heleboel zaken ontlast worden. Ja. De nieuwe regering, aanstaande, komt een nieuwe regering. We gaan om de 5 jaar naar de stembus, meneer Mongera. Meneer Santokhi heeft in zijn periode in de regering Santokhi-Brunswijk gezegd dat hij eigenlijk nog meer tijd van het volk nodig heeft om het werk te klaren. Vindt u dat 5 jaar? Is het niet achterhaald in deze moderne tijd? Kijk, waar was die 5 jaar op gebaseerd? Kijk, waar het om gaat, meneer Toki beweert een plan te hebben. Hij heeft totaal geen plan. En wanneer je zegt, je zaten in termijnen of in een planning, dan moet je weten waarover je praat eigenlijk. Hè? En dan meestal wat zo onder 100 dagen zijn meer die populistische dingen die men zegt van die eerste 100 dagen, dat wordt Janjan, dat wordt Jadisiel. Maar wat je moet doen in die 100 dagen, je moet een ander soort 100 dagen plan. Ik heb ook in mijn verkiezingsplan een 100 dagen plan gemaakt, maar dat zijn dingen die je direct binnen de 100 dagen moet doen. Je moet beginnen met de overheid te gaan rationaliseren. Je moet beginnen direct een stop te zetten op export van rondhout en op ongebreidelde roof van goud, etc. Je moet direct beginnen met de transparantie van alle inkomsten en uitgaven van de overheid. Die moet je in de 100 dagen. En niet pakketten gaan verdelen in de 100 dagen, allerlei populistische dingen. Dat is wat de 100 dagen plan inhoudt. Maar meneer Santokhi, die heeft toen de boel voor de gek gehouden, de 20, door het aan te geven dat hij een geweldig plan zou hebben. Maar wat bleek, toen het op regeren aankwam, bleek het totaal geen plan te zijn. Ja. Er waren natuurlijk wat vage dingen die zijn geschreven door allerlei zogenaamd zich deskundig noemen figuren. We gaan de namen niet aannoemen. Maar pas na 2 jaar hebben ze toen iets gemaakt dat een rehabilitatieplan, hoe dat ding heet, dat ze toen hebben gemaakt, pas na 2 jaar. Ja. Toen kon je dan praten over nu de stappen die je moet gaan nemen. Nou, wat je moet doen,
als je in de politiek zoals wij dat hebben gedaan, wij hebben een plan, wij hebben een hele stap, we hebben aangegeven hoe, wanneer, hoeveel het kost, wat er moet gebeuren, et cetera. Dat is het maken van een plan. Ja. En als je het plan niet hebt, dan ga je natuurlijk zeggen binnen 5 jaar en daarna moet je nog 5 jaar. De overwinning was als een donderslag bij heldere hemel. Men had daar niet op gerekend, maar als je een strijd ingaat, dan bestaat dus de kans dat je wint. Dus men had er rekening mee moeten houden. Maar ligt het feit dat er geen plan was, meneer Mungra, want het is niet alleen de Santoki of VAP die zonder een plan aan het regeren is geslagen. Ook andere coalitiepartners hadden geen plan trouwens. Trouwens, de hele groep die daar heeft gewonnen, u moet maar één van ze een plan laten zien. Ik durf dat te zeggen. Wij hebben dat wel. We hebben het grootschalig gepresenteerd. We hebben het aangegeven. We hebben het geschreven. We hebben het zelf gepubliceerd. Dat iemand mag het downloaden. Bijna zo'n dikke pil van 130 bladzijden. Oh. En daarna met subdossiers van het uitwerking. Van hoe we dat gaan doen. Dus, en dit is hetzelfde. Maar hebben jullie niet, moeten jullie niet de hand in eigen boezem steken, meneer Mungra? Hebben jullie genoeg contact met het volk gezocht? Zijn jullie genoeg naar buiten getreden? Want een naam, de nieuwe leeuw, vergeet je nooit meer. Nee, en toch, kijk, op dat stuk heb je voor een deel gelijk. Wat ik wel moet zeggen, wij waren, als ik kijk naar de campagne, waren wij behoorlijk in het nieuws. Wij waren een van de partijen die vaak in het nieuws. Vandaar dat het vele mensen verbaast dat we in feite dit zo op die wijze hebben gescoord. We werden vaak met interviews benaderd. De media vond ons interessant. We kwamen, maar wat is het? Wanneer je naar buiten gaat in al die topprogramma's en al die goede programma's, wie zijn de mensen die luisteren en lezen wanneer je eraan komt? Het is een bepaalde laag, een bepaalde intellectuele. Maar wanneer die moesje en die knippavrouw en die bami-vrouw, etc. Waarschijnlijk hebben wij te veel ubroken in Chimoni om het daar naartoe te brengen. Dat is een van de fouten aan onze kant. Ik denk dus dat we daar meer moeten gaan doen. En op dat stuk denk ik dat we inderdaad... Ik bedoel dat jullie dus nog meer in hapklare brokken moeten gaan... verteerbare blokken naar de kleine man. En waarschijnlijk dat daardoor de kleine man niet tot dat inzicht hebben gekomen dat deze mannen zouden wel iets kunnen doen. Waarschijnlijk is dat, ik wil niet ontkennen. Dus we hebben ons best gedaan. We dachten dat we goed zaten in de media, maar het blijkt dat dat nog niet voldoende. Omdat het bereiken van met name de kleine mensen in de achterbuurten, in al die plantages en al die bootjes, die waarschijnlijk zijn toch wel, denk ik, zijn wij voor hun niet die bekendheid hebben gehad die eigenlijk zou moeten gebeuren. Dus dat is ons deel van waar we in zijn tekortgeschoten. Dat is zo. Het is mooi als u dat zegt, hè? Dat zegt genoeg over u. U durft de hand in eigen boezem te steken. Maar laten we naar de actualiteiten gaan weer van dit moment. En dat is dus dat meneer Venetiaan nu eventjes het nieuws domineert met zijn actie. Hij heeft commentaar geleverd op de actie van meneer Gregory Rusland. Die zegt, het algemeen belang is voor mij, staat hoger op dan mijn persoonlijke veto of belang. Met wie dan ook. Dus ik ga ervoor om het land te besturen. Meneer Venetiaan is daar niet content mee. Hij is boos of teleurgesteld. U, meneer Mungra, ik heb het al gezegd. U bent kleinzoon van de grote Atta. Dat is uw oom. Van Johannes Mungra. Johannes bedoel ik te zeggen, naar wie de straat is genoemd. Ja. Johannes Mungra straat. En u zult wel het een en ander thuis, vanaf 9 jaar oud bent u in de politiek. U zult binnen uw omgeving, het Mungra-domein, zult u ook dingen hebben meegemaakt. Maar hebt u dingen van dit niveau ooit eerder meegemaakt in de politiek?
Nou, er zijn vaker momenten. De politiek is niet nu al, het is altijd spannend geweest op een heleboel vlakken en allerlei moeilijke dingen. U weet vooral in de revolutiedagen, u weet vooral in de nadagen toen wij de breuk in de BVD, waarbij dus we uit de VAP toen een deel uit ongenoegen om misstanden die er waren, toen hebben opgericht. Ik was ook een van de medeoprichters toen, die eruit zijn gestapt. Dus je hebt een heleboel van dat soort momenten. Kijk, ik denk dus dat wat betreft de heer Ronald Venetiaan, voor wie ik heel veel respect heb. Ik ken meneer Venetiaan als een man met 10 zonevingers. En niemand zal mij kunnen overtuigen dat hij ooit iets met die vingers fout heeft gedaan. Wat er wel, en dat neem ik hem kwalijk, is dat hij wel ziende blind is geweest blijkbaar wanneer mensen om hem heen wel gestolen en zaken hebben gedaan die niet mochten. Maar Venetiaan op zich is de meest eerlijke man. Okay. En ik heb daarvoor veel respect. Is hij rancuneus? Nou, rancune niet, maar hij is wel iemand die hij is vrij principieel. En die mensen die principieel zijn, die hebben harde standpunten, die zien zaken zwart-wit en die zijn niet makkelijk te bewegen om anders te denken dan zoals ze bijna geprogrammeerd zijn. En dat is oom Ronald zeker wel, denk ik. Oom Ronald, zegt u vol respect. Ik heb hem 3 dagen geleden ook nog, toen hij ging stemmen, we stemmen op dezelfde stembureau, dus ik heb hem daar gezien. Maar oom Ronald heeft dus de stok in de toendrok gegooid en dat kan voor behoorlijk wat doegoe zorgen. Het is ook zo. Ik heb ook goede contacten binnen NPS en ik sprak tot vanmiddag nog met de topper, ook in het bestuur. En ik merk inderdaad dat er grote verschillen van inzichten zijn. Waarbij wordt gezegd van ja, maar oom Ronald is niet meegegaan met de tijd. De tijd, mensen die fout waren kunnen ook verbeteren, hun leven verbeteren. En laten we de zaken zo kijken en wat is het alternatief. Dus het is inderdaad een hele moeilijk besluit die ze moeten nemen. Maar het is een besluit die wel consequenties heeft. Je hebt heel principiële mensen bij de NPS. Die beslist inderdaad, net zoals Ronald Venetiaan, zich moeilijk vrede zullen kunnen hebben met wat er gebeurt. Maar je hebt anderen die zeggen van wij hebben al te lang aan de kantlijn gestaan. Nou, het is time om ook een beetje weer naar een stukje beterschap, dat we wat kunnen doen voor onszelf en anderen. Dus al die dingen. In de politiek is dat een gegeven. Laten we hopen dat in ieder geval wat ze dan ook gaan doen. En ik denk dus dat als ik zo een beetje me voel horen binnen de NPS, dat ze ondanks het respect voor oom Ronald, dat waarschijnlijk de NPS toch wel bij haar besluit die ze heeft genomen zal blijven. Ja. Ik heb wel dat gevoel eigenlijk, maar het moet nog blijken. U bent al lang in politiek Suriname. Wat zijn de verwachtingen met betrekking tot de formering van een regering? Binnen hoeveel tijd denkt u dat Suriname een nieuwe regering heeft? En gelooft u als u kijkt naar de verschillende karakters binnen die pre-regering, een intentieverklaring is getekend, zal het stand houden? Dus binnen hoeveel tijd verwacht u? Dat is net wat ik zei, het is een 17-koppig monster eigenlijk. Het is 17, het zijn 17 partijen bij elkaar. 17-koppig monster. En het zijn partijen die bijzonder veel verschillen in nature, in opvattingen, in filosofie, in ideologie, in opvattingen, op het stuk van moraal, van ethiek, het stuk van lijnen naar belangengroepen, etc. toe. Ik verwacht dat het zeker bijzonder spannend zal worden. Het zal moeilijk zijn. Ik hoop dat mevrouw Simons genoeg leiderschapkwaliteiten en managementkwaliteiten in zich zal hebben om dit bij elkaar te houden, begrijp je? En dat verwijst een opgave en veel wijsheid en inzichten. Maar kijk, men heeft de ABOP erbij gehaald. In feite hadden ze de ABOP niet nodig. Je kon naar de VVV. En zoals het blijkt, waarschijnlijk uit het aantal de regionale kandidaten, als met de DNA-kandidaten, dat ze het waarschijnlijk ook
kunnen halen. Maar men wil zo snel mogelijk waarschijnlijk aan de slag. Vandaar dat Ronnie erbij is gehaald. Anders dacht ik dat het wat moeilijker zou zijn. Nu, dat geeft aan dat ze heel snel tot die formatie willen komen. De tellingen die behoren binnen 2 weken af te zijn. Ik denk dat intussen met deze deliberaties ze alles natuurlijk zullen doen om elkaar te vinden in dat convenant dat ze gaan tekenen, in dat regeerakkoord. En om tot een overeenstemming te komen, waarmee een basis te hebben voor invulling. Wat daarna komt, is natuurlijk de verdeling van de koek. Want als je kijkt, dan zie je, zijn bepaalde partijen, zeker de NPR en zeker meneer Gregory Rusland, die al bijna reputatie heeft ten aanzien, die al eerder had aangehaald om te gaan voor oil en gas, voor, waar de grote belangen zitten, begrepen? En of de NDP dat zullen loslaten, of dat Brunswijk dat zal willen laten. Het wordt een Harry Troesoe. Dus eigenlijk het spannendste deel moet nog komen, is bij de verdeling van die koek. Dat kan gaan bepalen hoe lang die formatie zal gaan duren. Ja. Meneer Moerga, tot slot. Stel dat men een beroep doet op Daram Mungra. Vanwege zijn ervaring, zijn kennis in het politiek landschap van Suriname. Wat zegt u tegen mevrouw Simons? Nou kijk, wat ik heb gezegd, dacht ik gisteren of eergisteren in een programma ook gezegd. Ik zeg wat ik in feite de regering, de komende regering zou, of de mensen die bezig zijn de regering te vormen, laten we zoeken naar een oplossing die goed is voor Suriname. We moeten oppassen, de weg die wij nu opgaan, de toekomst waar we naartoe willen, oil en gas, noem maar op. Laten we zoeken naar een oplossing waarbij we de harmonie onder het volk wel inbouwen. Waarbij iedereen zich kan vinden. En laten we meer kijken naar bij de recrutering van mensen. Naar mensen die eigenlijk gekwalificeerd zijn om een bepaalde job te doen. Als we zeggen, we moeten landbouw, laten we de beste landbouwingenieurs en de landbouwdeskundigen, als we zeggen, we moeten de gezondheidszorg doen, en als die niet bij een van jullie 17 is, maar de man is apolitiek of is bij een andere partij, laten we dat doorbreken. Ik stel voor om toch een zekere vorm van een zakelijk kabinet, waarbij niet zozeer dat het kabinet gemêleerd moet zijn, maar dat het wordt samengesteld op basis van de mensen die recruteren, dat de topdeskundigen zijn op dat gebied. En whoever ze zijn, in welke partij, in welke hoedanigheid is, worden gekozen. Daarmee zou je die rust naar het volk kunnen brengen. Begrijp je? Het moment dat je mensen gaat recruteren die leiding moeten geven in het land op basis van hun deskundigheid, dan kan je daarmee veel ook weer gaan afvlakken en zorgen dat die rust er komt en dat geloof er komt. Ik hoop dat ze dat doen en niet op basis van welk deel van die koek ik krijg, welk belang mag ik naar mij toe hebben, wie mag dat grond uitgeven, wie mag die vergunningen gaan uitgeven en wie's wegen en sloten worden opgehaald. Ja. Dus we moeten daarvan afstappen. Ja. Ik zei tot slot, dus moet ik afronden en dat ga ik ook doen. En mijn laatste vraag aan u is, als er mensen zijn geweest, want de afgelopen 5 jaar hebben we begrepen dat er behoorlijk wat strafbare of verwijtbare fouten zijn gemaakt. Bent u voorstander dat er dusdanig wordt gehandhaafd? Nou, ik ga u zeggen, in mijn verkiezingsprogramma hadden wij opgenomen de instelling van het tribunaal. Er is heel veel geld verdwenen uit die samenleving. Ja. Er zijn heel grote, bijna misdaden begaan. Straffen moeten rollen. En de mensen die daarvoor verantwoordelijk zijn, moeten worden afgestraft. Dat hoort in een geordende samenleving. Want uiteindelijk, wanneer het is het volk dat wiens belang is aangetast. Het volksbelang is het hoogste belang en dat kan je niet tolereren. En als daarbij straf hoort, dan moet men bereid zijn die straf te willen ondergaan. Dank u.
Laatste vraag. Einde. Zou Suriname gebaat zijn bij een informateur? Nou kijk, sowieso. Daarom zei ik met het oog op het eerder wat ik zei, naar een soort zakenkabinet van deskundigen, dat het beste zou kunnen gebeuren door een erudite persoon die toch de vertrouwen en waarvan je weet dat hij vrij onafhankelijk kan denken en boven partij kan staan, dat je daarmee zou belasten. Begrijp je? Dat zou een heel goede zaak zijn die het geloof en de rust inderdaad heel goed kan doen. U zou passen binnen dat profiel. Zou u dat wel willen? Kijk, alles wat in het voordeel en ten goede is van jouw land, moet je natuurlijk al daartoe bereid zijn. Als burger moet je daar zeker boven al het andere kunnen staan. Meneer Daram Mungara, ik ga u bedanken voor het vrijmaken van tijd om dit gesprek met ons te hebben. Ik ben aan het eind van mijn vragen. Misschien dat u nog wat wilt zeggen tegen het volk, tegen onze kijkers. Nou, wat ik wou willen zeggen. Kijk, we hebben een verkiezing gehad waarbij meer dan een derde deel van het volk het geloof weg is gegaan in de politiek. Ik zou zeggen, het is jammer dat het zo ver is mogen komen. Maar weet u dat uw stem altijd wordt geteld. U bent nu niet naar de stembus gegaan, maar er zijn andere mogelijkheden om je stem of je genoegen of ongenoegen te laten blijken. Wij van onszelf gaan door. Wij willen de waakhonden zijn. Wij willen de klokkenluider zijn. U bent en u mag ook klokkenluider zijn. Laten we dat allemaal worden. Zeker in deze samenstelling die komt, is het belangrijk. Controle is geen daad van vijandschap. Laten we de mensen, laten we het zien als een begeleiding van de mensen die nu een job op zich nemen door welvaart en welzijn te gaan proberen te brengen voor dit volk. En laten wij de gidsen zijn die ze daarbij op die weg daar naartoe begeleiden. Dat wanneer ze fouten zijn, net als een referee, we ze al dan niet terugfluiten of ze aanmoedigen om datgene te doen wat goed is. Dank u wel. Graag gedaan. Dank u. Daram Mungara. Kijkers en luisteraars van Kulturu TV Internationaal, u heeft het gehoord. De voorzitter van de Nieuwe Leeuw. Klein van gestalte, groot van gedachten. En hij was graag in de politieke samenstelling die aanstaande is, althans de regering. Hij heeft straks nog een kans. Het is nu niet gelukt, maar zwijgen zal hij niet. Omdat de liefde van zijn land en volk hem boven alles uitstijgt. Ik ga u bedanken voor het weer willen kijken en luisteren naar mij op deze zender. Kulturu TV station bij Unele. Wij vragen ons af wat er zal gebeuren. Nu de heer Ronald Venetiaan, een seniorenburger in dit land, een eerbare man, erevoorzitter van de ooit legendarische politieke partij NPS, zijn lidmaatschap heeft opgezegd. We zijn benieuwd. We houden u op de hoogte. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Met dank aan mijn collega Kriju Krishna achter de camera zeg ik tamboen. Dag. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk.
Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Allez.